De gemeente wil 10.000 nieuwe woningen bouwen. Dat moet in de komende 15 jaar gebeuren. We zien nu dat we in een andere tijd zitten. We zien een regionale samenwerking. We zien een druk op de woningmarkt. De oude woonvisie die moet op een gegeven moment ook aangepast worden. En daar zijn we nu druk mee bezig. Over de nieuwe woonvisie wordt al sinds september gebrainstormd door beleidsmakers, mensen uit de bouw en het bedrijfsleven. Dat we nu aangeven dat er meer woningen moeten komen, betekent dat we maken een regionale woonvisie. En wij gaan natuurlijk met name over het Dordtse deel. En in Dordrecht hebben we als college besloten dat we 10.000 woningen gaan toevoegen binnen 15 jaar. De gemeente wil vooral veel langs het spoor gaan bouwen. Ook komen er veel woningen voor bewoners met een hoger inkomen, omdat hier nog te weinig aanbod voor is. Maar het wil ook zeggen dat we kwantiteit willen toevoegen. Dus dus naast die kwantiteit ook kwaliteit willen toevoegen. Het gaat niet alleen maar om heel veel woningen neer te zetten, maar we willen wat toevoegen. Dus we willen voor alle groepen bewoners, in welke woning je ook wil wonen, of dat nou een eengezinswoning is, of het een appartement is, of een vrijstaand huis. We willen zorgen dat er voor alle groepen bewoners voldoende aanbod is. Alle betrokkenen komen donderdag bij elkaar om over de nieuwe woonvisie te praten.